De privéomstandigheden, ik zal het eigenlijk maar gelijk zeggen, want het is ook geen geheim. Mijn moeder heeft een heel zwaar hartinfarct gehad. En ja, dat was voor mij de reden om te zeggen, ik doe eventjes een paar flinke stappen terug. Want dat is voor mij uiteraard veel belangrijker. En ja, daardoor is alles een klein beetje opgeschoven eigenlijk naar later volgend jaar. Maar ja, het streven is toch volgend jaar oktober, november om ja, mijn allereerste live concert te gaan doen. Live met een band en toch wat groter als dat we normaal doen. En dan willen we eigenlijk tegelijkertijd ook het album gaan lanceren. Dus we zijn heel druk bezig. Het staat allemaal nog in de kinderschoenen, maar we zitten zeker niet stil. Ik wil niet te veel verklappen, want we zijn op dit moment nog heel druk bezig om te zoeken naar een locatie. Maar mijn wens is toch, wat ik net zei, om het iets groter te doen als anders. Het enige wat me een klein beetje tegenhoudt is dat we natuurlijk volop in de recessie zitten. Dus we zitten een beetje te twijfelen van ja, hoe groter je gaat, hoe groter de kosten zijn, hoe meer je weer moet gaan vragen voor de kaartjes. Dus daar zitten we een klein beetje over in dubio. Maar zo gauw er wat meer over bekend is, dan laat ik het natuurlijk meteen weten. Ik heb een band in gedachten en daar ben ik ook zo goed als mee rond. En ja, dan zeg ik nogmaals onder voorbehoud. Dan ga ik het doen samen met Papa di Grazzi. Fantastische band en ja, die staan er heel positief tegenover. En we zijn nog in gesprek op dit moment, maar ja, het is voor 90% zeker dat die mij gaan begeleiden tijdens het live concert. Ik vind het überhaupt een fantastische band. Ik heb een flinke aantal keren met ze mogen samenwerken en ja, het totale plaatje klopt. En ik hoop dat met mij daarbij dat het dan nog steeds klopt. Maar ja, we hebben er allemaal een heel goed gevoel over en het zal het komende jaar flink repeteren gaan worden. En ja, ik denk dat het helemaal goed komt. Dus we hebben er zin in. Uiteraard op de website, op de social media. En er gaat ongetwijfeld een persberichtje de deur uit zo gauw als alles bekend is. En dan, ja, dan gaan we volop bezig met de kaartverkoop. Dus ja, ik heb er zin in. Ik vind het heel spannend. Alleen ja, ik hoop dat ik er heel snel wat meer over kan vertellen ook.